Goeie. Hoi. We hebben jou moeten waanden. Bloemzaad verzamelen. En waarom dat? Waarom dat? Het is zo. Ik ben een natuurman. En ik hou van wilde planten. En die dus dan ik in het veld wegkomen. En bij uw eigen tuinen. Door we net zo volk gekweekte troep, dan zie ik het gewoon op in het veld. En dat is dan voor de bijen en de zweepvliegen. Voor de insecten is in algemeenheid een hele goede voedselbron. En daar doe ik het voor. Ik voor mijn eigen genot ervan te genieten, maar het gaat me wel om de natuur. En wat heb je nou daarvoor? Nou, ik heb hier dus al latrus, sigorij, wilde peen, teunisbloem, watermunt. En dit is watermunt. Je moet hem maar eens even roeken. Hoe dit roekt. Dat is geweldig. Je wordt er helemaal high van. Ik word daar heel gelukkig van. Het roept heerlijk, maar ik word er net high van. Nee, maar dan, kijk, ik joeg vroeger een hele soort excursies. En dan is het heel belangrijk om bijen roeken te letten, waar roekt het nou? En dit roekt natuurlijk naar pepermunt, hè? Watermunt, pepermunt. En de kerst dus bij het vaaien hier, bij de eerste bledjes, de jonge bledjes, die kerst dus al de rauwe helje. En daar kerst al thee verzetten. Dan kerst eigenlijk de reuk van de munt kerst aan proeven. Roeken. Maar ik jær aan jou dat je inderdaad een grote passie hebt voor de natuur. Ja, in zijn algemeenheid in alles. Ik heb voor 12 weken verleden. Hij mis ik wel wat van Jet. Maar ik kom net hier bij. Ik kom wel van oorsprong uit Friesland. Maar ik woon nu in Dronten. Maar voor een paar weken verleden vond ik een buizerd. En die wist zandje niet raad. En dat komt ik praktisch nooit voor. Het landelijke nieuws, het helle HD, NOS, noem het maar op. Maar daar gaat het me net om. Het is educatief heel belangrijk om iets van de natuur te vertellen. Nog een soort succes met jouw ziektocht. Ja, dankjewel. En jij maakt mij het mooi waar. Want het is technisch waar. Ja.